Goedemiddag allemaal. Het is het prachtige roze in het geweldige tuin van meneer Van Gaatschermen. We moeten we gaan een plichtpleging doen, want we hebben vorig jaar de wisseldekker gewonnen. En we moeten we vandaag weer inleveren. En ik hoop dat we dit er nog doen. Dit is onderweg. We zijn voor een vliegtuig verloren. En dat kan wordt het ook voor ons niet de hand in actief. Dus we houden het even vol. De keuken, het traapje op. Hey, ik wil zich zo veel zien om te behandelingen aan banden achter. En dan gewoon we houden.